Ik denk dat de crackers om gaan zagen. Nee. Waarom komt u net niet? Hilda, sugars. Ik wil niet. Ja, dan was Tina de midden zetten. Lukt me even shit. Ja, oh, machine. Een acrobaat. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En Lois, wat voor waar is het, Joort? Mooi waar. Het is echt heel mooi waar. Doe kerst mooi boeten in de zinnen lezen. Lekker in het zwembadje. Of dan net. Nee man. Tjonge jongen, weer rein. Ja, maar we wat in de hoes bedenken. Ja. Tante hier speeltjes uitzocht. Maar ik dacht misschien vind je het ook wel leuk om treinspoor te bouwen. Of beide, speeltje en treinspoor. En het hamsterhak met even schier. Ik op tiert. En binnenkort gaan we weer clipjes opnemen. En dan hier tante naar je kleintjes hellen. En dan moest het eigenlijk even passen. Dus oranje hebben we verduwd zocht. Maar waarin past het die past? Is blauw voor Famke? Ja, Famke kreeg het blauw, Ildo reed en Lois oranje. En tante Tiff krijgt alle kleurtjes. Daar zit ook oranje en er zit alle kleuren in. En dan gooi je muziek meidje op een fluit en een gitaar en een trommel, een trompet, triangel. Maar een helemaal mooie muziekband speel je. Ja, tante Tiff en de band. De band. We gaan even een koekje en we drinken dan. Vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye. Ja, als je er maar helemaal toe houdt, die in de toren van Pisa, man. Deze is net onderste, dit. Ik weet nou net welke het onder maakt. En dan krijgen we alle jaren een paar popjes. En dan mag je er net omvallen. Wat is de zaak? Kijk, tante is ook net zo technisch. Maar die zullen eens even zien op het lukt. Lukt het jaren. En dan wordt die er bovenop. Ik denk zo. Ja. Nee, net helemaal, hè? Dit is een onderste. Dit is de bovenkant, toch? Ja. Oh, tante. Ik denk dat is hier toch iemand jaren wat vies doen. Die zit Kijk. verkeerd om. Ja, echt? Maaikles? Ja, dat doen we zo. Dit is de onderkant. Dat denk ik wat zeker. En dat de bovenkant. Ik had officieel de was. Kijk net mee. Ik kan het met even spieken, hè? Maar. Oh, nee, wacht. Pijn niet Ja, toe, hè? nee, ik weet het al. En- Ik denk dat de crackers om had. Ja, zo. Nee. Nee, Sam had het Nee, zo. Sam had het zo. Maaikles? Tje, je ziet Saar. Oh, En je maat Oh. Het, ja. zo. Ja. Wacht. Zo. Wacht, ja. Ja. En dan missen we een ring. Hè? Tja, de witte ring je hebt eigenlijk pas hier. Is dat? Geel? Dus dit met Saar erin, met dit Saar erin. En dan maar... Ja. Saar. Ja. Platsie. Yay! Yes, Dat wordt lang, Lois. Door dat lang? Valt hij om. Dit is wel een mooi plakje. We halen je seispopjes. Kost u daar zitten, Hilda? Ja. Om de oren kan het meisje. Best, dan kon ik naast Hilda. Ja. Omdat daar het zacht kleed zit. Oh ja, best. Ja. Hier mag je aan om de beurt maar een popje op wit, blauw, groen of rood zetten. Waar is de Valt doelstick het om? dan? Was het doelstick niet ook? Ik weet het ook niet. Ja, welke kleur is het wel zetten? Oh. Zullen we dat nog zelf kiezen, Maya? Je doet gewoon om de beurt in. Ik denk dat dat moeilijke garage is. Wow, zeker toch? We spelen hem een beetje, jongens. Hilda beginnen. Iedereen zit natuurlijk op wie, dan is het veel makkelijk. En wat neemt het ervoor, hè? Nee, maar als we net zacht zetten. Iedereen weet het zelf weten. Lemon of blauw. Ik doe hem niet. Dit is wel spannend, hè? Heel mooi plakje, Lois. Nou er een beetje in balans. Ik kom blauw. Oeh, ja.
Nee, net in de geel. Wit, blauw, groen of red. Ik vind het spannend. Is wel spannend, hè? Hoe laat ik hem opzetten als Ja, hij ja, wat wiebelt? Kom op, doe is dit. Ik hoop dat hij wat wiebelt. Ja, nou wiebelt het minder. Nou, vies. Ik vind hem nog wel vrij in disbalans. Boe. Als ik eens met hier. Nee, dat Val. bijna niet. Dat mij wel, dat mij wel. Oké, Lois dus. Oh. Hallo. Ja, plant je maar ergens daar, Lois. Dat is goed. Want Ilda wint dan, want die hoeft naar me in je. Dat is oneerlijk. Oh, chips, not good. Nog een keer? Ja. Ronde 2. Nou ja, dan doen wij eens beginnen, want dat is verlend. Wauw. Dit wordt wel een heel mooi treinspoor, vrouwje. Oh, maar toch een bochtje tussen, Lois. Ja. Maar in je bochtje. Deze hier. Ja? En dan. Nou, eentje. Dat ik nog wat. Lois. Maar zie je nou maar 2 gatjes? Ik kan net meer bouwen. Ja, maar 7 maartje, Lois is dat twee. En dan had je maar een stapboord, denk ik. Of Jere? Deze kan nog een beetje verder. Misschien kunnen we hier nog wel op. Ik ga het helemaal niet maken. Wauw. Nou, maar je ma maar even testen, dat ik dat. Maar de treinspoor net goed. Want die is leeg. Ja, nee, batterij is dat net. Je wat zelf rijden, maar dat ken je mij wel. Toch? Ja. Ja, dat ken je wel. Maar het hier nog een roep. Ja. Hé, ik hem wel, dan beziek je het eens even. Maar een beetje. Oh! Ja! Let zo, hier gaat net. Liet stroken aan. Misschien even een beetje helpen ze nog. Maar dan haal ik even naar je batterij in, want die doet het net zo goed meer. Waarom doet hij net? Shit, ik kan. Die laat uit. Als we in de midden zetten, denk ik. In de midden. Shit, ik kan daar nog gewoon. Waarom komt hij net uit? Hilda, sugars. Hij komt uit. Ja, dan als 10 in de midden zetten. Lois, ik een treintje? Tja. Wow, het is wel een groot spoor, hè? Shit, ik wil naar de beeld. Doe eens naar de beeld. Maar Sjur, hier was er echt nog wat van. Ja. Leuk, maar hier ben ik nog 2 machinisten, hè? Die steen je bij het spoor. Zo, even zien hoe het hier gaat, jongens. Ja, goed. Mijn treintje. Bordje. Kom maar hoor, Lois. Ik kom achter je hoor. Maar ik wil niet zonder. Dan is dit de tunnel, want die zit een beetje op het bed. Dan wordt hij een beetje los. Hallo. Als je die wat een beetje los, Ja? dan kan daarna staan dan dood. Oh, daar was een eromheen gaan. Ik kan er ook wel omheen vouwen. Help ik je even. Dus komen we een beetje in. Daar was een eromheen gaan. Ja, Zo. dan is het de tunnel. Dan gaat er onder het bed erop. Nou, beziek je eens even. Zul ik even dat het erin komt. Hallo. Ja. Mooie tunnel. Wie maakt Cool, man. je tunnel, Lois? Dan jullie eerst even niet testen dat de balkje erover. Nou, die vrouw die bent mooi met transport. Dan zal ik eens even... dit keer, meidje. Wordt wel weer even teert. Hier is hier een. Hallo. Die had alweer een hakje op zacht. Dit is lekker onderdrukt, hoor. Hallo, schat. Eerst maar even het zootje. Ik zal nog even een doekje eronder, want de pishoekjes met een goedje. Pieter is heel relaxed, hè? Gurb is even een beetje, die is wat druk. Ik ben echt 2 totaal verschillende hamsters. Die ene is echt super rustig en de andere is echt super druk. Ja, zodat ze wat dik wordt. Dus ze maakt een beetje op dieet. Ja. Maar Pieter dan, die gaat bovenin. Hoe komt het, Derek? Oh. Je wil net dat ik hem pak, denk. Grapjassen. En Derek- Nou, dit met even een droegje voordat ik hem weg. Oh, Gurba. Deze is acrobaat. Hulp is onderwijs. Ja. Ja, wat dan? Nou, dat met even een droegje. Kijk, dit even voortsmieten.
Hou ze in de gaten, jij? Ja. Oké. Hoe gaat het hier bij de vrouw, ja? Goed. Ja? Oh, wauw. Jo. Oh, je maakt je nog een brengen. Ik ga naar deze avond met zulke dingetjes. Dan Oeh, mag ik even die shit? ja. Deze ben op. Ja, maar dan ben ik wel van die Lietse Griese dingetjes. Die kist er bij tussen was, sure. En dit wat Lois? Ja? Tante. Tja, tada! Toppie! Nou, zeg ik dit even voor het smieten. Nou, ik hoop dat het past, man. Kijk. Ah, Sharon, draai eens een rondje. Wauw. Hij past perfect, hé. Hey. Ah, super. Was toen die nek aan haar? Het ligt op een bikini. Ja, mooi topje. Was toen die nek aan haar? Dan ben je een tweeling. Sharon, daar is toe de reden. Rood, oranje. En blauw. Ah, draai eens een rondje, vrouwje. Ah, zo mooi. Ja, en dan Famke in blauw. En zeg tante haar zeker zien laten welke kleur ik heb? Pak ik die. Famke een blauwe. Maar je ziet. Zo, leg maar in hand eruit. Precies dezelfde. Nou, dit is Die is van tante. Zeg, die is van je haar en kies er weer zien hoe het lukt. heel mooi roze. Alle kleuren van de regenboog, hè? Oh, er zit echt peersloos. Peers, roze. En ik heb nog hierbandjes en Speltje hierbaan is dat van mij. Ik wil deze. ja, nou, of dat is toen misschien dan blauw krijgt. Ja, En ik wil Ildo dan misschien wel oranje. En Famke dan red. Dan heb je alle verschillende kleuren. Ja. Of doe maar juist de reden bij de reden. Dat is echt wel Of mooi. dan had, Oranje bij de dan oranje. had ik deze hier. Nee, die had bij de orenjurk, schat. Bij die blomkenjurk. Let me eens zien. Nou, ja. Oh, en zeker Famke die. Oh, wat ben je mooi. Prachtig. Maar staan Mercedes. Maar we even nog shit maken, met tante Ilse bepraten. Zullen we dan die daar even, oké? En daar ik make-up op. Ja, eerst krijg je make-up op en het hier mooi. Van En dan krijg je maar je instrumentjes erbij, hè? Een fluit of een trommel. Maar je muziekmaatje. Leuk toch? Tante zal even het hamsterhak kleermaatje, dan kun je er zo weer in. Kun je hem wel even watchen. Anders maar met instrumentjes en pakken mij wel op de batterskamer wel even met de instrumentjes. ik wil zeker graag op die rechts. Op een rekstok. Mag ik die even naar beneden halen? Ja. Even zien. Dan zal ik dit eens even omvullen. Nou jongens, skien drinken, naar eten, skien hak. Nou, alweer klaar. Lekker skien fris hak. Dit nog een oproemje. En dan ben ik weer klaar. Nou, shit. Zullen we eens even zien waar die orenvrouw hier binnen? Als ze het al oproemen gaan, want dan zoek de rekstok pakken. Waar ben ze nou? Nou, ze gaan het alleen nog het treinspoor oproemen. Ze gaan hunzelf ook oproemen. Oh jee. Nou ja, dan maak maar even uitrusten op het bed. Wat is dit? Oh, ik schrik mijn hoedje. Oh, hier niet meer verstappen. Ja. Zal ik de rekstok erop pakken? Ik wil door eerst. Lois wacht eerst. Hé, met de matten er onder? Ja. Zo. Nou, laat me eens even een trucje zien, Lois. Wacht even. Dus mijn beetje wissen. Van een beetje. Eerder kost aan de kant, los als er een foto in de neus. Laat me eens even zien. Eerder aan de kant? Ja. Oh, machine. Een acrobaat. Goed hoor. Applausje voor Lois. Nou weer dan. Even. Wow, wat knap zeg. En dan ben je. Applausje voor Ilda. Woe. Wow. Applausje. Nou jongens, die vrouw die verduren die horen wel even. Die had een mooi spultje die. Het hamsterhak is misschien. Ja, nog maar Ilda. En de kleren passen van de videoclip. Dan moet die van Famke wel passen, toch? Ja. Ja, dus dat wordt wel leuk. Wie zou het zijn? Vond je het nou een leuke? Vlag. Abo. Ja. Zet hem blauw. En via net het chillen te downloaden van die tablet of op de Telefoon. oor te naaien. Zitslag. En wat zei Ilda dan? Ilda. Hey hoi. Hey hoi. Hey hoi.